Hallo iedereen, welkom bij een nieuwe serie Toen en Nu. En we beginnen natuurlijk met Flashback, want deze game is net uit. Het origineel kwam uit in 1993, dat is alweer 20 jaar geleden. En ja, kijk dan hoe dat eruit zag. Dat was toen echt super vet. En nu hebben ze dus gewoon een remake van gemaakt. En die is nu uit op Uplay en Steam en Xbox en PSN. En dan Flashback, de 2013 versie. Dat zie je al, de graphics zijn veel mooier. Maar ja, er zit een HUD bij, maar verder hebben ze de game toch wel aardig intact weten te houden. Bij tussenfilmpjes hebben ze ongeveer alles hetzelfde weten te houden. Het ziet er niet hetzelfde uit, maar wel gewoon hetzelfde idee qua verhaallijn. En daar moet de game ook wel van hebben, van de verhaallijn. Dat was in 1993 zo, maar nu in deze versie is dat ook zo. Het verhaal is dat je een agent bent en dat je je geheugen kwijt bent en dat je dat weer terug moet vinden. Dit vind je over verschillende locaties. Zoals in het eerste level ben je in de jungle. Later kom je in een stad. Ja, hier kun je goed zien hoe dat enemies zijn veranderd. Hier is dus nog een robot op de grond staat. Maar in de remake edition zijn het robots die vliegen. Kijk, hier zie je dat al. En ja, het schieten dat werkt nog wel hetzelfde ongeveer. Maar ja, je kunt nu wat beter richten, want ja, met de Xbox controller kun je gewoon wat beter richten dan met een oude controller. En die ontploffingen die doen nog steeds heel veel pijn. Het grote verschil zit erin als je een kill maakt, dat je dan weer health krijgt. Er is een zichtbare healthbalk. Ook heb je een soort terminal vision. Hiermee kun je verschillende interactieve objecten ontdekken. Ook kun je levelen in de nieuwe versie. En dit is voor als je elke keer level up gaat, dan krijg je nieuwe ability points. En deze kun je dus stoppen in beter springen, beter schieten. En zo zijn er toch wel kleine dingetjes aangepast, waardoor die game toch anders aanvoelt dan de origineel. Al met al, het origineel was heel erg goed. Ja, het was vroeger echt gewoon super. Je kunt het niet voorstellen, dit was echt 20 jaar geleden. Maar zeker een hele goede game. Ik heb het vroeger wel gespeeld op een, volgens mij een Atari, als ik me nog goed kan herinneren. Want er was ook een Atari versie van. En ja, voor mij is dit vooral nostalgie. Wat is nou het doel van het spel? Het doel is dat je je geheugen terugvindt. Want je bent een agent. Je weet gelukkig nog wel je naam, maar je weet niet meer wat er allemaal gebeurd is. Je weet dat je dus agent bent, want dat is je al verteld. Maar verder weet je helemaal niks meer. En je wil graag weer je geheugen terug. Dit kan doordat je je geheugensticks vindt. Je hebt je achtergelaten voordat je je geheugen gewist hebt. En ja, zo kun je weer je geheugen terugkrijgen. Zoals ik al eerder zei, de game speelt zich af in de toekomst. En ja, je komt als eerste, of als tweede locatie, kom je in New Washington. Dit is een Space Station-achtig iets. Ja, die hele vibe van science fiction zit gewoon in die game. Het is al een 2D shooter, adventure, platformer, hoe je het ook wil noemen. Maar gewoon die hele vibe van ja, sci-fi zit echt heel lekker in die game. Ook bij het origineel zat het er al goed in, maar nu toch nog veel beter. Ik merk ook gewoon dat ik echt af en toe zoiets heb van, oh ja, dit zat in de eerste game. En oh ja, hier ben ik al eens ooit een keer geweest. Maar toch, 20 jaar is een lange tijd. Maar is zeker niet vergeten. En ik vind het nog steeds een hele goede game. Dus zeker de moeite waard. Check de game op Steam, Uplay, Xbox of PSN. Dit was hem voor Toen en Nu Flashback.